Blijf staan hier. Stop. Ja, ga jij dat op je bak is met snoep? Rechtop staan. Rug recht. Dan doe je met je armen. Ja, dat rustig. Ik zie Zo. jou nummer 9. Oh, nee, rustig stilhouden. Zwaar, hè? Maar 10. 20. Nee, 9. Wat is de 9? Kom maar op. 9 of 10. Lekker man. Jij mag stoppen, Klaas. Ja, nog even drinken. Goed zo. En stop gaan. Stop, stop, stop. Ja, nee. Ik stop. Dan kan je bloed doen. Dus nu moet jij rusten. Dan kan je bloed. Ja, ik heb het goed gerust. Ja, je moet rusten. Zo werkt dit. Nee, wacht. Maar, Waar is kijk of ze er al Ja, gaan we naar achteren. Stop. Ja. Kan je dat? Met je armen. Rug stil. Ja, 10 ja. 1, 2, 3, half 5 over half 5. Zit je moeder? 5, 6. Keurig, jongen. 8, 9. Maar moet je kijken naar je broer. 10. Stop. Ryan doet het heel rustig. Zijn rug is mooi recht. Kom maar, nu jij. Nee, Staan. niet 20. Ja, dat is meer dan genoeg. 5. Nee, rechtop staan. Rug recht. Nee. Rustig. 3, 4. Sven, ga eens aan de slag. Ja, wat? Wat? Oefeningen voor je rug, er liggen matten zat. Oud. 9 en 10. Wissel. Dus oud, mijn hand. Oud. En netjes op net. Dan stap je naar achter, trek je. 1, 2. Deze wat. Dit moet pakken, ja. 3, 4, nee. 5, weg. Dat is zwaarder, hè? 8, 9 en 10. Oké, wissel. Hou goed.